Charles en Wouter. Charles. Of Charles. Charles. Oké. Geef eerst maar eens een handje, dan zit het klaar. Dag Charles. En Wouter. Jullie gaan samen spelen. Ja, ik heb nog van alles hier. Zwarte Piet heeft nog investigation gedaan. Ja. Voor jullie. Ja. Ik zeg, er staat bijvoorbeeld vorig jaar speelde Pim de Bugle Band. En nu speel jij dat met Wouter samen. Kun je nog herinneren vorig jaar? Was je ook bij, hè? Niet? Ja. Ja, en Sinterklaas Pim die zou ook hier zijn, maar die Ja, is Pim ziek. die heeft waarschijnlijk de Dus Mexicaanse. anders had hij kunnen luisteren of het zit Ja. niet spelen. Dat is wel jammer. En Charles, je speelt ook op het orgel vaker, hè? Ja. Wat vind je leuke orgel of piano? Ik was de zesde, Charles. Daar zingt ze leuke zang. Piano. Toch? Goede beurt bij juffrouw Meter gemaakt. En Wouter, die was ziek vorige week. Ja. Had je de Mexicaanse griep? Nee. Nee? Was gewoon griep. Ja. Oh, gelukkig. En vroeger speelde jij ook al eens de Holle Piep. En nu speel je hem weer. Ja. Ja? Wat is het verschil met vroeger? Moeilijker. Is die de moeilijke? Ja. Oh, dan ben je dus vooruit gegaan, hè? Gelukkig zeg. Jullie zitten samen ook nog op voetbal, hè? Ja. Dus jullie zijn hele goede vriendjes. Ja. Goed zo, nou, we spelen maar samen. Wouter die is dus deze week ziek geweest en die wist nog helemaal niet dat hij dat vandaag moest spelen. Hij heeft het gisteren nog snel moeten instuderen. Wow. Zo. Ja? Heel goed. Goedemorgen. Ja. Ja, dank u wel. En er zat Ja. ook nog een pepernoot tussen de toetsen zien, hè, dus dat is ook nog Ook extra. nog extra moeilijk. Dus hopen toch een afgelopen Jullie gaan allebei nog een ander liedje spelen. Wie eerst? Charles, heb jij daar jouw muziek staan? Ja. Dat doe jij tweede, ja. Wat ga je spelen, Charles? Oké. Oké. Vind je het dan leuk als we meezingen allemaal? Ja. Oké. Maan schijnt door de bomen, morgen staat de wild geraas. Heerlijk avondje is gekomen, het avondje van Sinterklaas. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de kaart. Vol verwachting klopt ons hart, wie de koe krijgt, wie de kaart. En dan krijg je de horlepiep. Nou hoor. Wow, toen is niet zo weglopen. We hebben natuurlijk een cadeautje, je hebt zo mooi gesteeld. Just En voor jou, shut als je- him along. Oké, wie is de volgende gelukkig? Ik hoop dat het gelukkig is. Weer een duo.
Weer een duo. Laura en... Dat kan niet, Zwarte Pieter is geen Laura hier. Oh, Lauren.